Ik was gevraagd om samen te werken met een Friese dichter, Paul van Dijk. Samen met ook een aantal andere kunstenaars en dichters. En die zijn allemaal aan elkaar gekoppeld. En het idee was dat de dichter een kort gedicht zou aanleveren en dat de kunstenaar daar dan een beeld bij maakt. En de expliciete opdracht was ook dat dat echt samen moest vloeien. Dus dat het niet een praatje bij een plaatje wordt. We hebben 1 keer er uitgebreid over kunnen praten en verder heeft hij me eigenlijk gewoon een vrijbrief gegeven om aan de slag te gaan. En ik heb hem de schets opgestuurd, dus hij heeft het eindresultaat nog niet gezien. Ik vind het een hele mooie mooie print geworden. Ja, het past goed bij het gedicht, zonder dat het een plaatje bij een praatje wordt. Want dan neigt het, dat is gauw geneigd om te mij te zien. Hè? Van dat een illustratie bij een gedicht wordt eigenlijk. En dat vind ik eigenlijk van dit net. Het past er goed bij, maar stiet ik op mezelf. Eerst vond ik het thema wel dreig, want dat wie de landscape, Friese landscape. Ja, dat vond ik ook wel weer een thema wat wel vaker voorkomt. Dus dat vond ik wel lastig om daar wat op te schroeven. Maar uiteindelijk heb ik toch mijn eigen waai daarin voelen. Ja, als hoe het Friese landscape nooit denkt en vooral een soort leert op het moment dan lees ik zo dat het net goed met mijn leerpen, maar de skries. En ik dacht, wat nou als die leerpers even zelf ontwoord komt. En dat is een beetje waarom, een beetje mankelijk waarom shit hoe het wie en hoe het nou is. Nou, daar is wel wat aardigs hoe te zitten, denk ik. Ik heb gevraagd om 8 Friese dichters uit te kiezen voor 8 grafici. Om daar een prent voor te maken die in een jubileumbox gaat verschijnen. Dus er zijn 8 grafici gekoppeld aan 8 Friese dichters. En die dichters heeft Tresor uitgekozen en die hebben eigenlijk een soort match gezocht bij elkaar. En die match is fantastisch gegaan. Het ging heel goed eigenlijk, maar het is altijd moeilijk om een gedicht uit te lezen. Om te vertellen, dit bedoel ik er precies mooi. Want de creativiteit van de oor moet ik zien werk doen. Dus ik heb net de volle verteld. Dus ik ga vooral maar die woorden stoeien litten. Zo. Ja, ik heb een ontwerp getekend met stift, met potlood, met verschillende verfstiften. Eigenlijk gewoon heel eenvoudig getekend. Ik had van Paul het gedicht gekregen, dus ik kon al nadenken over wat ik wilde maken. En ik had hem ook gevraagd om zijn handschrift in te scannen, zodat ik ook echt zijn handschrift als uitgangspunt kon gebruiken. Dus dat ik niet met getypte letters hoefde te werken. En ja, uiteindelijk is daar dus dit beeld uitgekomen.